we zien te gast bij de KBO, afdeling Stijn. Die komen we net op stroot tegen, want ze hadden een snertwandeling. En, oh Jo Smeets, wat zit hier hoor leuk, kijk. Ja, Jo Smeets, even anders. Maar toen hebben we een prutje gemaakt met de voorzitter. En ik liet me net vertellen dat, dan moet je niet weglopen. Ja, ik kreeg net te huren van een meneer dat, deze dames hè, ja, van, dat die meneer, die zei van die dames die willen hier met ook praten. Gewoon alleen weten wie niet van op televisie komt. Ja, je bedoelt die aflevering met de voorzitter? Ja, maar hier, ja. Ja. Oh, en verder niks? Nee, we hebben niks eigenlijk. Nee, we hebben over niks weten. Oh, dus je hebt verder niks te vertellen? Nee. Nou, dan hoor je. Oh ja, trouwens, om een antwoord op een vraag te geven. Ik geef aan de voorzitter door van de KBO, meneer Stijnen, Herman, wanneer het erop komt. En dan neem ik aan dat je dat ook allemaal te huren krijgt. Ja, zo. Ja? Prima. Oké, dan... Fijne dag. Ja, hetzelfde. Fijne dag, dames. Wordt de soep lekker? Ja. Goed zo. Nou, ik heb me ook door de voorzitter laten vertellen. Waar is hij? Oh, daar zit hij. Kijk, hij zit nou zelf soep te eten, hoor, met de groene trui aan. Kijk, de man die moet af en toe ook eens een beetje meegenieten, hè? Veld tegen hem, mevrouw, Nee, in het echt. ik ben ze afgevallen, geloof ik. Ben ik afgevallen? Ja. Oh, kijk. Oh, Op de televisie ja, juist het ik goed. ja, ik ben ook wel een beetje verleven, hoor. Als ze zeggen dat ik Iedere afgevallen dag. ben. En dat vlak na de feestdagen. Nee, ik heb net van de voorzitter... Hij die mevrouw is 90 jaar. Vanavond. Ik hoor, zit geen 90 jaar. Ja. Heb je mij gewandeld? Nee, alleen naar het sopje. Oh, dus de kans te aanmelden voor de snertwandeling? Ja, maar ik kom sowieso ook iedere keer. Oh, zo. Maar ze gaan ook met de vakantie en alles. Ze gaan ook nog met op vakantie. Dus met de bus gaan we gewoon weer in september altijd op vakantie. Met de KBO. En dan gaat ze nog met. En ze kent nog alles. Ze kent nog dansen, ze kent alles. En dan toch 90 weer, als ze iedere dag naar onderweg kijkt. Ja. Dat is knap. Nou, dat dacht ik. Hey, en waar gaat je zo al op vakantie met de KBO? De Oostenrijk zijn we geweest, naar Duitsland, maar dat is de voorzitter. Die kent alles vertellen. Ja, maar dat hebben we gisteren al gehad. Hè. Dat hebben we gisteren al gehad. Gisteren en dan probeer ik even in de aflevering. Hè. Maar mevrouw, 90 jaar. Ja. Wie blief je zo fit? Wie doet je dat? Heel werken geweest. Altijd heel gewerkt. Ja. Wat heb je gedaan dan? 4 kinderen, 5 kleinkinderen, 8 achterkleinkinderen. Ik ben nog overal in geïnteresseerd. In de krant, in het sport. Alles kijken. Over iedere dag. Dus het geheim is een beetje midden in het leven blijven staan. Ja. Kijk. Ja. Dat is het. Nou, dat doet ze goed. Heb je dat allemaal gehuurd? En niet zeuren. En alles. Ik ken er al lang. En hoe zit je hier? 81. Ze is 80 dus. Ja, maar dan loop je 10 jaar achter, hè? Ja. En 84. Nine Mies, 59 jaar getrouwd. Ja, je ziet de Vitalos, hè? Ja. Ja, hij zingt. Bij de Vitalis. Ja. Ja, Dat is mijn zoon van. echt hoor. Ja. Heb je wel meegewandeld? Nee, oh nee. Oh, die komt voor de soep en een glaasje bier. Heel goed, heel goed. We moeten, voordat de titel alweer op zit, ik moet nog even verder, want dat moet de voorzitter ook weten. Ja, dat is het lot van een voorzitter, hè? Je moet dat soort dingen dan communiceren. Oh, wacht, even wachten. Ja, nee. Nee, ik ga nu naar huis toe. Zeg het eens. Nou, ik vond het al vreemd, want ik zag jou zitten toen we hier binnenkwamen. Ja. En we moeten, als we nou even zo gaan staan, dan heb je nog iets, want anders heb je alleen maar een muur als achtergrond. Maastricht Medicine. Ja, ik ben geen student daar. Mijn vriendin is daar student. Oh, dus die is eigenlijk van jouw vriendin, Die is van mijn hoodie. vriendin, deze trui, ja. Ah, ja, ik herken dat. Dat je elkaars kleren Ja, gaat dat ik dragen. kleren Ja. zit, Hé, maar hoe heet je trouwens? Timon Nelissen. Hé, maar ik hoorde net, jij Ja? hoort bij een stichting.
Ja, Stichting Jongeren voor Ouderen. Stichting Jongeren voor Ouderen is een stichting hier lokaal in de gemeente Stein. Waarbij we als jongeren ouderen helpen met telefoonproblemen, computerproblemen. Maar ook die kampen met eenzaamheid. Hoe kom je bij die stichting? Hoe kom je bij die stichting? Ja, ik ben de medeoprichter ervan. Ik heb die zelf als burgerinitiatief gestart toen ik 15 was, samen met mijn beste vriend Guillaume Webers. En dat is in 2018 volgens mij, weet ik niet zeker, was dat. En dat is zo uitgegroeid, zoveel vraag, mensen willen maar vragen. Veel jongeren die zich wilden aansluiten. Serieus? En uitgegroeid een stichting, ja, hier in de gemeente Stein. Ja, superleuk. 4 jaar geleden ben je nu 19? Ik ben nu 19, ja. En je doet dat nog altijd met veel plezier? Ja, met heel veel plezier. Het is tot een mooie stichting uitgegroeid nu. Dus. Je zit hier op een dinsdagmiddag. Ja. Wat zat je hier nou precies te doen met je laptop? Ik zat nu eventjes gewoon te werken, even wat bestanden na te lezen. Maar ik zit hier dan en dan kunnen ouderen gewoon binnenlopen en vragen stellen over computers, telefoons, tablets. En het is nu net aan het einde, dus er is nu niemand meer. Maar op het begin was er een vraag over hoe je foto's kan laten afdrukken bij de kruidvat, was er een vraag over. Of ik kon helpen bij een iPad overzetten naar een andere iPad. Maar ga je ook wel eens bij mensen langs? We doen het niet direct, maar als iemand is die bijvoorbeeld slechte been is, komen we bij ze thuis mee even te helpen. En hoe weten ze je dan te vinden? Je kunt altijd kijken op onze website. Dus www.stichtingjvo.com is dat. En dat wordt natuurlijk via de KBO, wordt dat richting de mensen ook gedeeld? Onder dat ze andere, bij jullie aan kunnen kloppen? Ja. Maar je noemde net ook, daarom stelde ik die vraag ook, je noemde net de component eenzaamheid. Ja, wat heel actueel is bij ouderen, ook al zou je dat niet denken. Maar toch is het zo. Ja. Maar jullie gaan in principe niet bij de mensen thuis. Hoe doen jullie dat dan? Hoe behandelen jullie eenzaamheid? Mijn favoriete voorbeeld van wat wij doen om eenzaamheid tegen te gaan is een muziekcafé wat we hebben. We hebben dus een muziekcafé waarbij dus inmiddels de vorige keer waren er 9 jonge muzikanten die live muziek kwamen maken voor de ouderen. En die konden de ouderen gewoon langskomen, kopje koffie, kopje thee drinken en gewoon gezellig een leuke middag hebben. Oké, en dat bestaat nog steeds? Ja, we doen het dus niet met regelmaat, maar we doen steeds een datum prikken. Een pak een beet 4 keer per jaar doen we het. De volgende is nog niet bekend, daar zijn we nu mee bezig met het weer regelen. Ik neem aan dat jij een goede opvoeding hebt gehad. Ja, ik ga er ook vanuit. Ik heb geen vergelijkmateriaal, dus... Nou ja, ik denk dat jij thuis hebt geleerd dat je niet alleen aan jezelf moet denken, maar ook aan anderen. Dat zeker. Dat is zeker aan het thuis. Maar is er een voorbeeld in jouw omgeving met bijvoorbeeld een oma of opa dat jou heeft getriggerd om dit te gaan doen? Nee, niet direct. Het is eigenlijk uitgegroeid van, ik wil graag wat ouderen helpen. Gecombineerd met origineel gaan denken voor een bedrijf op te starten. Wat onderzoek gaan doen daarna samen met dus, mijn beste vriend. Guillaume Webers, zoals ik net al zei. Die is er nog steeds bij? Ja, die is er nog steeds bij, dat is de voorzitter. Dus, en toen kwamen we al heel snel achter dat er een groot probleem was. En dat dat niet oplosbaar is met een bedrijf. Dat er een stichting achter moet zitten. Want ouderen moeten dit gratis hulp kunnen krijgen. We doen alles gewoon gratis voor de ouderen. Ook een muziekcafé, koffie, thee is ook allemaal gratis. Want het is een mega probleem. Heel veel ouderen kampen met digitale problemen, eenzaamheid. Simpelweg ook gewoon met jongeren kunnen kletsen. Want er is een beetje kloof tussen jong en oud gekomen. Ja, maar is dat leuk om met ouderen te kletsen? Hartstikke leuk. Waarom is dat leuk? Het is heel anders dan met andere jongeren kletsen. Je hebt het ook over heel andere dingen. Je kan heel veel leren van elkaar. En simpelweg gewoon kletsen in het algemeen met andere mensen is sowieso leuk. Dus... Wat leer jij van hen? Wat leer ik van hen? Een heel simpel voorbeeld. Was mijn beurs kapot. Het naadje was uitgegaan. En toen vroeg ik van kunnen jullie me leren? Hebben ze me leren naaien? Dus dat was heel erg leuk. Dus ik was aan het helpen met de telefoon. Zij waren mij aan het leren hoe ik dus mijn leren beurs moest naaien. Of andere dingen leerde. Ik heb heel veel geleerd hoe dingen bijvoorbeeld vroeger gingen. Ik heb ook heel veel dingen over koken geleerd. Was ik aan het kletsen met ouderen, dus van alles. Het gaat beide kanten op. En wat leren zij van jou behalve met een computer of een telefoon overweg gaan? Ik heb ze heel veel muziek geleerd. Van wat er dus op vandaag geluisterd wordt bijvoorbeeld. Wat meer van technologie dingen geleerd. Voornamelijk echt eigenlijk technologische dingen wat ik ze leer. Hebben jullie met jullie initiatief
alles een keer een prijs gewonnen of zo? We hebben wel een jongerenlintje hier gekregen. Want Dus volgens, we mij hebben zijn geen jullie, prijs gewonnen. volgens mij zijn jullie best uniek, of niet? Zover we weten zijn we de enige in Limburg, ja. Dus Nou ja, nu gaan heel veel mensen dat zien. ja, Maar het zou toch mooi zijn als er meer van dit soort initiatieven... dat zou heel erg leuk zijn. En als er jongeren zijn in andere gemeentes hier in Limburg, ze mogen altijd ons contacteren en we kunnen ze altijd helpen met het opstarten van op de weg locatie. helpen. Ja, en we kunnen ze dat dan ook financieren. Dus, En dat was de reden waarom ik vooral op jou afkwam. Omdat je mag hierbij, hè, bij de KBO, als je 50 bent geweest. Ah, die ben jij niet, hè? net 19. niet, net niet. Komt eraan. Hey, ontzettend gaaf, man. Yes, Ja, jullie super ook bedankt. bedankt. Ja, En succes. yes, dankjewel.